Dit museum in Horst in Limburg zorgt ervoor dat je je ogen niet meer kunt vertrouwen. En dat is heel bijzonder om te ervaren. Dit is Mind Mystery. Mind Mystery is een, je kan het een belevingsmuseum noemen. We zijn altijd zoekende naar, zijn we nou een museum, zijn we een pretpark, want we zijn het eigenlijk allemaal niet. Dus belevingsmuseum komt wel dichtst bij wat we zijn. We zijn een plek waar we onze gasten willen op een leuke en vermakelijke manier willen vertellen dat niet alles is wat het lijkt. En ze ook bewust maken van hun eigen perspectief op de wereld en het feit dat er meerdere perspectieven zijn. En dat doen we eigenlijk aan de hand van optische illusies, omdat dat natuurlijk heel veel vermaak kan bieden voor gasten, voor jong en oud. Dus we richten ons ook eigenlijk wel op heel veel verschillende generaties, verschillende groepen. We hebben door de jaren heen ook al ervaren dat verschillende generaties tegelijkertijd hier hebben, geeft ook wel een hele mooie, bijzondere dynamiek. Omdat je ziet dat optische illusies van alle tijden zijn. Het is tijdloos. Oudere mensen kennen heel veel illusies van vroeger. De jonge generatie leert op een andere manier illusies kennen via de TikToks en Instagrams van deze wereld. Ja. En als dat samenkomt, ja, dan is dat een bepaalde chemie. Dat is heel mooi om te zien. Onze ogen zorgen ervoor dat wij de wereld om ons heen kunnen zien. En dat werkt best leuk. Even een simpel natuurlesje van de basisschool. Al het licht om ons heen komt binnen via dat zwarte cirkeltje, de pupil. Dit is een soort gat in de iris en de cirkel die jouw ogen kleur geeft. Hierachter zit de lens. De pupil en de lens zorgen ervoor dat het licht mooi verspreid op het netvlies valt, de achterkant van het oog, maar wel op zijn kop. En daar zijn onze hersenen voor nodig. Zij draaien dit beeld weer om, zodat wij het normaal kunnen zien. Niet altijd trouwens, want er zit een klein puntje in je oog waar de oogbal verbonden is aan de hersenen via een zenuw. En als hier het licht opvalt, zie je niks. Dit heet de blinde vlek. Precies in het midden van het netvlies zit de gele vlek. En daar zien we het scherpst. Door middel van spiertjes wordt de lens platter of boller, zodat je scherp kunt stellen, net als een camera. En over een camera gesproken, jouw pupil wordt groter en kleiner om te bepalen hoeveel licht er in het oog komt. Een camera doet dat door middel van het zogeheten diafragma. Maar het is overal waar je kijkt. Alles is illusie. Alles is illusie, ja. Er is ook heel veel te doen. Het is echt een combinatie van dingen zien en doen en voelen en ervaren. Ja. We hebben geen attracties in de zin dat er enge dingen zijn. Maar bijvoorbeeld een spiegeldoolhof, ja, dat kan je ook scharen onder een bepaalde optische ervaring. Ja, dus vanuit de kermis ken ik dat. Vanuit de kermis, onder precies. andere. En daar zie je dat bij kinderen natuurlijk heel erg populair is. Met bloedneuzen tot gevolg soms. Vooral dat. Gescheurde wenkbrauwen en Ja, dat inderdaad. soort dingen. Oh, leuk. Wat bizar dit. Oh, nu ben ik me kwijt. Dit is spiegel, hier ook. Oh, hè? Ik kom mezelf tegen. Oh, ik liep bijna tegen een spiegel. Weet je wat? Ga jij maar eens voor. Jij volgt mij steeds. Maar ik kan zien wanneer ik mezelf tegenkom. Maar hier heb je ook. Het klopt niet. Nee, ik wou zeggen, hier heb je ook. Oh. Oh ja, hier. Hè, we zijn er. We lopen hier even het donker in. Oh, wow. Omdat je hier een kaleidoscoop vindt. Wauw. Ja, dat is heel rustgevend. Nu wel het idee dat ik niet weet waar ik moet kijken. Nee, snap ik. Ik ga hem even ontleden, want het lijkt gigantisch. Dat komt natuurlijk, zoals je ziet, wel door de spiegels. Ja, er zitten 4 spiegels omheen. Er zitten 4 spiegels omheen. Die staan ook een beetje taps. Dus dat is geen rechthoek vorm. Ja. Waardoor het groter lijkt. Als je goed kijkt zie je ook je ziet eigenlijk een soort van bol. Ja. Oh ja. Maar wat het is een tv. Dus daar staat op het einde. En dan hebben we het over 1 meter of
2,5 denk ik. Oh, toch wel zo diep? Ja, Ik ja, dacht ja, dat ja. er zit nog een extra spiegel, het is maar 10 centimeter Nee, bijvoorbeeld. nee, Maar het is dat, wel iets dieper dan dat. Ja, oké. En daar staat dus een tv met een mooie projectie Oh ja. daarop. Ja, je kan hier gewoon met je hand doorheen. Ja, Je dat kan is, er in principe in kruipen. Bij dit soort dingen vind ik het altijd spannend. Van, zit er een Ja, glasplaatje aan? ja, Nee, ga ik maar- mijn neus stoten of Ja. niet? Maar dat is niet zo. Wauw. Ja, nou kan ik gewoon zo naar beneden lopen. Ja, dit is wel een mooie die ik wel even uit kan leggen. Dit is natuurlijk wel een klassieker die je wellicht al kent. Draait hij met de klok mee of draait hij tegen de klok in? Voor mij draait hij zo. Dat heet dan rechtsom, dus met de klok Rechtsom, mee. met de klok mee, Ja. ja. Ja, voor mij draait hij toch wel tegen de klok in. Ja? En voor jou? Met de klok mee. Klok Met mee. de klok mee. Ook? Oké. Ja, Heel dat bijzonder. dat kan trouwens wisselen. Ja. Wat er namelijk hier gebeurt is, je ziet daar een pop. Er hangt ook echt een pop achter het raampje. Mhm. Die hangt aan een draadje en het zit op een motortje. Die draait wel een kant op. Daarachter zit een lamp. Je zegt niet welke kant. Nee, ik zeg nu niet welke kant. Daarachter hangt een lamp. En die lamp die zorgt ervoor dat wij niet die pop zien, maar we zien die schaduw Ja. van die pop. En de schaduw is altijd 2D. En 2D kan niet draaien. 2D Mhm. is plat. Ja. Dus eigenlijk kunnen we concluderen dat wat wij zien niet draait. En toch zien wij allemaal dat deze pop linksom of rechtsom draait. Dat is erg leuk, want je krijgt dan discussies tussen mensen die hier staan en zeggen: nee hoor, hij draait linksom. Het is ook een beetje toch wel de kern van onze boodschap bij My Mystery. Namelijk dat niet alles is wat het lijkt en dat wat jij ziet niet altijd de enige waarheid is. Het is mooi. namelijk zo dat die 2D niet draaiende schaduw, dus ook niet linksom of rechtsom draait. Maar onze hersenen vinden dat deze pop draait. Ik Mhm. vind ook dat deze pop draait. Dus we vullen dat laatste stukje in met een aanname, namelijk dat dat linksom of rechtsom is. En dat kan bij iedereen anders zijn. Ja. En dat is beide goed en eigenlijk ook beide fout. Ja, ja, ja. Ja, je hebt geen idee wat het is uiteindelijk. Nee, je hebt geen idee wat het is. En die aanname, die zorgt ervoor dat, dat jij linksom denkt, ik rechtsom. Ja, We hebben geen idee namelijk. nee. Maar onze hersenen denken van nee, zo is het, punt. Ja, punt. En ook weer niet. Want het kan ook zomaar zijn dat jij hier wegloopt, terugloopt en dat hij dan toch de andere kant op lijkt te draaien. Ja? Ja, want Dus- onze hersenen zijn nu ingesteld van... Mijn hersenen zijn ingesteld, hij draait rechtsom, ik blijf dit nu zien. Ja, Maar precies. straks als ik een rondje gelopen heb, Dan kan dan... dat helemaal anders zijn. draait hij Ja, linksom. het is niet zo dat de een... Je hoort wel eens dat men zegt, ja, je bent dan rechterhelft georiënteerd. Oh, dat, zo ja, is dat niet heb je ook zo. nog eens. Nee, oké. Dat is in dit geval, staat dat er helemaal los van. Dat Ja. is niet Ja, aan de orde. Voor mij draait hij namelijk nu met de klok mee. En net niet. nee. En welke kant draait hij echt op? Wil je dat niet zeggen? Nee, dat gaan we niet zeggen. Dat geloof ik. Want dan zul je toch mensen hebben die zeggen, zie je wel, ik had gelijk. Ja, inderdaad. Ja. Ja, het gaat om 2. En dat is namelijk niet het punt. Nee. Nee. Ah, mooi. Krukje aan de kant. Hallo. Hallo. Voor mij ziet het er heel... Ik hoor mezelf. Voor mij ziet het er helemaal niet bijzonder uit. Maar voor jullie ziet het er heel gek uit, denk ik. Best grappig. Want waar zit ik nu in? Oh, ik ben eten. Je bent de hoofdmaaltijd vandaag. Oh, lekker. Letterlijk, de hoofdmaaltijd. De Vortex. Het klinkt... Oh. Zo. Oh, hier word je gek van. Je gaat helemaal scheef lopen, joh. Ja, hè? Heb je dat ook? Maar je bent recht. Ja, Huh? er gebeurt helemaal niks. Je staat ga gewoon helemaal- op een vaste brug. Ik ga helemaal naar rechts toe. Dit is heel gek. Goed vasthouden.
Als je hier zo'n infraroodcameraatje hebt hangen, dan zie je heel veel mensen, denk ik, Ja, echt zo absoluut, gaan. absoluut. En ook dat is interessant en dat is dadelijk met het huis ook. Het huis staat op zijn kop, maar het staat ook nog scheef. En je merkt... Oh, dat is bewust vanuit de illusie gedaan? Ja, ook. Ja, Ah. ja, want dat draagt wel bij aan de beleving. Ja. Maar daardoor merk je ook dat iedereen ook anders geprogrammeerd is. Dus niet iedereen kan dat handelen en ook niet iedereen kan dit handelen. Escher is echt een hofleverancier, neem ik aan. Ja, want ja, dat is natuurlijk een van de vaders van de optische, Ja. En van het optische bedrog. een Hans Klok en een Houdini. Ja, Houdini was vooral van het ontsnappen trouwens. Ja, dat was ook Ja, die illusies. was van het ontsnappen. Maar dat zijn geen optische illusies, toch? Of nee, ook? nee, dat zijn wel goocheltrucs. Ja, dat zijn en dat is echt anders. Ja, dat is toch wel anders. Maar als je het schaart onder het verbazen en verwonderen, past het natuurlijk wel allemaal bij elkaar. Ja. Bij veel optische illusies, even wachten, gaat het om informatie die ontbreekt. Onze hersenen zijn gewend aan patronen. De blauwe lucht is boven ons, water stroomt altijd naar beneden. En iets wat groter is vaak ook langer dan het andere. Dit kunnen wij waarnemen omdat we alle informatie hebben. Diepte, hoogte, context enzovoort. Maar wanneer we die informatie weghalen, klopt het plaatje niet meer. Onze hersenen zijn zo geprogrammeerd dat ze er toch een kloppend plaatje van willen maken. Of in ieder geval proberen te begrijpen. En dat zorgt ervoor dat ze jou valse informatie voorschotelen en dus vol in een optische illusie trappen. Nou, welkom in ons huis, op zijn kop. Heel gek. Nou, dan gaan we dit verkennen. Ja, ik laat jullie hier los. Loop gerust rond. En dan wens ik jullie heel veel plezier. Nou, dankjewel. Gaan we doen. Leuk. Oeh, het voelt nou wel gek. De vloer loopt op scheef. Ik moet echt mijn evenwicht houden. Het is niet van, ik doe alsof, maar het is heel gek. Heb jij er geen last van? Oh, de badkamer. Wat het ook is. Je moet gewoon klimmen om naar boven te komen, joh. Gewoon nog even deze kamer kijken. Er is genoeg te zien hier. Oh, 2 kamers. Oh, kijk aan. Oh. Dus als je dit beeld nou omdraait. Maar Dus je zag. De boeken aan de onderkant vastgeplakt. Nee, aan de bovenkant. Oh, de trappen zijn recht. Kijk, dit voelt zich prima. Oh. Wat een klus als timmerman dit, joh. Dit is de aanrecht, maar dat klopt dus niet. Dit is de aanrecht. Oh, kijk uit voor de bank. Bukken voor de bank. Mooi dit. Die zit op slot. Daar gaan we ook verder niks mee doen. Oh, mijn evenwicht is hierna helemaal van padje af. Nou, we zijn hier aangekomen bij onze rekensom. En het grappige van deze som is eigenlijk, dat ga je pas achterkomen zodra we bij de oplossing zijn gekomen. Hè? Oh, oké. Dus we gaan gewoon eens even tellen en dan gaan we eens kijken waar we op uitkomen. Dus iedereen mag gewoon bovenaan beginnen met tellen. Eigenlijk het liefst even hardop. En dan gaan we stapje voor stapje die som oplossen. Hè? Oké. Dus we beginnen bovenaan met tellen. Dat is dan 1000. 1000. En dan tel je gelijk de volgende erbij op. Dus 1040, 2040, 2070, 3070, 3090, 4090. En ik zou nu willen zeggen 5000. Je zou willen zeggen 5000. En eigenlijk is dat het perfecte antwoord voor de medewerkers. Maar in mijn Want hoofd het heb ik al klopt zoiets. Wacht, dit klopt helemaal niet. Nee, inderdaad. Zal ik het zo zeggen? 5000 is het meest gegeven antwoord in Ja, ieder geval van ja. deze som. Dus niet het goede antwoord, maar wel het meest gegeven antwoord. Ja, Het is namelijk 4100. ja, precies. Inderdaad. U kwam namelijk hier uit op 4090. Nou, die 10 erbij, 4090 en 10 maakt 4100. Ja. Geen 5000. Ja.
Maar die som die zit zo in elkaar dat we geneigd zijn om hier heel snel 5000 te roepen. Hè? Dat heeft eigenlijk met 2 dingen te maken. Allereerst zien we dat de tientallen aan de linkerkant staan en niet aan de rechterkant, zoals we het eigenlijk in de meeste gevallen gewend zijn. Ja. Ja. Nou, dat versterkt vooral het effect, het feit dat je heel snel 5000 zegt. Maar wat er nou gebeurt, de som bestaat uit duizendtallen en uit tientallen. Die staan telkens in dezelfde volgorde afgebeeld. Dus na elk duizendtal ben jij gewend om te gaan om een tiental erbij toe te voegen. En na elk tiental ben je gewend om te gaan afronden naar het eerstvolgende duizendtal. Oftewel, jouw brein herkent hier een soort patroon. Ja. Nou, wat ons brein dan doet, gaat dat patroon constant toepassen bij elke stap die je zet. Dan eindig je op een gegeven moment hier bij die rode 1000, waar je dus 4090 op uitkomt. Je bent gewend om constant na het eerstvolgende tiental af te ronden op een duizendtal. Dus wat ben je heel snel geneigd hier om te zeggen, is dat 4090 en 10 samen naar het eerstvolgende duizendtal 5000 maakt. Ja. Maar in werkelijkheid is het dus, de duizendtallen bij elkaar is 4000, de tientallen bij elkaar is 100, 4100. Ja. Dus dit is... Want eigenlijk is een illusie niks anders dan het doorbreken van een patroon. Of onze hersenen proberen een patroon te herkennen, maar dat is er niet. Nee, klopt. En daar is dit een fantastisch voorbeeld Ja. van. Nee, precies. Ja, je hersenen gaan echt op zoek naar die patronen die dus wel in die som zitten. En daardoor raak je afgeleid eigenlijk. En ben je dus geneigd om hier heel snel een verkeerd antwoord te geven. Ja, dat is de afleiding. Precies, want heel eerlijk, als we het niet op deze volgorde zouden zetten en jij gaat tellen en je telt eerst die duizendtallen samen en dan die tientallen, dus helemaal in een ander patroon, dan ga je hier geen 5000 zeggen. Kijk aan. En dat trappen echt heel veel mensen in. Ja, nee, dat geloof ik. Ik dacht tijdens het optellen ook zo van, oh wacht even, nee, dit klopt helemaal niet. Ja. En die kleurtjes, is dat ook nog iets of is dat gewoon puur... Nee, dat is puur, je zou kunnen zeggen dat je daardoor wat makkelijker onderscheid kan maken tussen die getallen. Maar over het algemeen is het dus echt dat patroon en dus ook wel dat die tientallen aan de linkerkant Ja, staan. want dat zijn we niet gewend. Nee, Dus precies. je moet aan de rechterkant staan. Ja. Er zijn echt momenten hier dat je je ogen niet kunt geloven. En dat je evenwicht totaal van de kaart is. Met recht een bijzondere ervaring. Wij kwamen in het prachtige Limburg dankzij Oostendorp Autogroep. Dank daarvoor. En dank ook aan jou als je lid bent geworden via weetjedatóokweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.